Het telecommunicatiebedrijf Suriname, Telesuur, zal vanaf vandaag, vrijdag 30 juni, tot en met zondag 2 juli werkzaamheden verrichten die van invloed zullen zijn op de mobiele diensten. Vanaf maandag 3 juli introduceert het telecombedrijf namelijk de My Telesuur Self-Service Portal en de My Telesuur App. Het zal vanaf vandaag, vrijdag, tot en met zondag niet mogelijk zijn om een simkaart te kopen of om die over te plaatsen. Vanaf morgenavond 1 juli 9 uur is het opwaarderen van beltegoed via de shortcode sterretje 131 hekje niet mogelijk. Verder zullen ook niet mogelijk zijn het controleren van de balans via de verkorte code sterretje 132 hekje, het aanvragen van beltegoed via P2P, het opwaarderen via e-top-up, het activeren van internetdata en het betalen via Uni5P. Directeur Mike Antonius zegt dat het noodzakelijk is dat Telesuur deze werkzaamheden uitvoert. We hebben langer dan 4 jaar ons voorbereid op dit traject en deze maand zullen we eindelijk de kot overdoen. Het zal betekenen dat we onder andere van de verschillende applicaties waar we nu gebruik van maken als het gaat om afhandeling van diensten voor klanten, dat we een overstap gaan doen naar slechts 1 applicatie, waardoor er een beter beheer zal zijn van klantinformatie, aanvragen van klanten tot aan oplevering en betaling. Het is de bedoeling dat wij op deze manier een behoorlijke verbetering doen als het gaat om onze digitale transformatie. We zijn daarom dan ook deze processen aan het digitaliseren van met name de order-to-pay flow. Vanaf 2 juli kunnen klanten eventueel een storing ervaren bij het roamen. Vanaf maandag 3 juli aanstaande worden sterretje 131 hekje en sterretje 132 hekje vervangen door sterretje 133 hekje. Telesuur vraagt de gemeenschap om begrip en biedt zijn verontschuldigingen aan voor het ongerief.